Carnaval bij de Veldkretsers wordt mogelijk gemaakt door Luite Groentechniek Wienensro. Onze Harry wordt gekozen tot de nieuwe prins. Dat wou we toch gaan scheren zien, de grootste winst. Maar in die gekke week vergoot de zien de steek. Maar zong nog iedereen en nog een keer. Dames en heren, jongens en meisjes, leef carnavalsvreugd. Hartelijk welkom bij aflevering 1 van Carnaval bij de Veldkretsers. In deze vierdelige serie gaan we metnemen naar carnavalsvereniging de Veldkretsers uit Wienensro. We laten u alle voorbereidingen zien uit het Veldkretsersriek op weg naar carnaval 2016. Niks wordt overgeslagen. In deze aflevering zijn we aanwezig bij de ledendag en kregen een inkijkje op de algemene vergadering. Het bestuur komt aan het woord en volgen de voorbereidingen van de carnavalsbeurs. Maar voordat we starten wil ik Gers wel eens weten, wat is eigenlijk een veldkretser? Een veldkretser dat is vroeger ontstaan toen we een carnavalsvereniging oprichten. Onze voorgangers en in Wienensro. Die wouden dat en die van Zwier, die wouden dat ook. En toen zijn ze bijeengezet in het café Eurlings. En toen hebben ze vergaderd die van Wienensro met die van Zwier samen. En toen dachten die van Wienensro, we willen best samen. Maar dan moeten we de activiteiten ook in Wienensro houden. En toen dachten die van Zwier, ja maar dat wil zeggen dat 4 jekerskier vanuit Zwier naar Wienensro moeten doorgeveld. En daar is de naam veldkretser van gekomen. Dus een echte veldkretser, die kijkt niet op het praatje aan de broek. Die gaat door, die loopt door het veld en die gaat vast een avond vieren met al die lui. Hoe je spannend plezier mee kunt maken. Om een goed beeld te krijgen van de eerste activiteit van het nieuwe seizoen, moeten we weer terug in de tijd. Verschreven de datum 19 september. Ieder jaar organiseren de Veldkretsers een ledendag. De vereniging telt ruim 150 geregistreerde vaste leden. Voor deze Ruitscher diehards wordt deze ledendag georganiseerd. Doelstelling van deze dag is om onder het genot van spel, spijs en drank het carnavalseizoen langzaam gestalte te geven. Carnaval vieren, 3 dagen om te zingen. Leef niet te zwaar, met heel veel bla bla bla. Een leuk melodieke, wordt hier al op kan springen. Met ganse deuren, zing weer tralala. Je krijgt eigenlijk een envelopje met. Degene die wat durft, die mag het envelopje bij Mario komen halen. Daar zit een opdracht in, om het maar zo te zeggen. Je moet onderweg heel goed opletten. Er zijn aanwijzingen over de gehele route. Zijn er in totaal 3. Dus ogen open. Niet missen, maar dan niet missen, want dan is dat mis je van alles. Dat is het enige wat ik kan zeggen. Dus mag het envelopje open en ik wens je veel plezier. Tralalalala, Wienensro. De carnaval is weer door. Tralalalala, akkoord. Met simpel woordjes hij wil deze slager vloog. Tralalalala, Wienensro. De polonaise begint nog pas maar nog. Tralalalala, akkoord. Dit is een liedje dat zingt veel het ganse jaar. Wat hebben we weer slinkende woordjes op? Schotelsplat, groene vlaag, maar niks ging rijmen. Maar met onze tralala hebben we geen probleem. En gaan we bij het laatste trein allemaal achterin. Tralalalala, Wienensro. De carnaval is weer door. Tralalalala, akkoord. Met simpel woordjes hij voor deze slagen vloog. Tralalalala, Wienensro.
Ik ben Celine Maral. Ik ben bestuurslid bij de Veldkratzers. Tevens ben ik ook dansmarietjesjuf. Ik ben Marje Snijders. Ik ben nu sinds 2 jaar lid van het bestuur. Ik ben voor de afdeling Lieverleed. Ja, jong en oud mengt zich inderdaad heel erg in dit dorp. Dat valt mij tenminste op. Het pakt zich allemaal ondereen. Dat zoek ook met de ledendag. Daar zijn lui van halverwege de 20, of vanaf 18 jaar eigenlijk, dat ze mogen deelnemen aan de ledendag. En nou de oudste leden, ja, moet ik even niet liggen. Die gaan toch richting 70 misschien? De oudste leden van de carnavalsvereniging Mario. Dat is voor hij een wandeltocht georganiseerd met daarbij allerlei spellen. En we verdelen immer de groepen in rood, geel en groen. Dus bij binnenkomst, zodat we eigenlijk als het ware een heel gemengd groepje hebben. Dat ze eigenlijk een beetje, want ja, de leden zijn toch elkaar immer als vriend. En die gaan dan ook in groepjes natuurlijk bijeen. En we willen dat eigenlijk een beetje dat alle leden zich leren kennen. Dus zo doen, kregen ze een stempeltje. En zo ontstaan 3 groepen. Dus dat is wel heel erg leuk. Dus, Rood 1 en rood 2 starten bij dit spel. Jullie stappen allemaal op de tegel. Je moet zelf de tegels uitleggen. En dan naar voren lopen. En de tegels doorgeven. Je krijgt 4 minuten de tijd. Degene die het wietste komt. Dat is trouwens wel heel belangrijk. Degene die de opdracht wint, krijgt een shotje. Degene die wat niet wint, krijgt dus ook niks te drinken. 3, 2, 1, ja! De tijd. 3, 2, 1, start! Die trekt aan het tapijt. De rest, die 6, die gaan op het tapijt staan. En jullie? 2, 1, dan drukt de wereld vast de lovend. Want carnaval, dat willen we niet kwijt. Weer drukken ons nog vast de lovend. Want carnaval, dat is de schoonste tijd. Wakker u! Is je wel groot, Diana? En na de nodige inspanningen en het nuttigen van enkele shotjes zijn de spieren weer lekker los om nog een paar kilometertjes af te leggen. Wat de deelnemers dan nog niet weten, is dat alle inspanningen rijkelijk beloond zullen worden. Ondanks de regen die ondertussen met bakken uit de log vult, zit de sfeer er nog heel erg goed in. In Wienesra komen wonen, wo ich mijn meidje vond. Heb ik mijn hart verloren, ben ik een blije jong. Hier blieb ik heel gewoon,
heb ik mijn hart verpand. Dat dorpje in het zuiden, het schoonste van het land. Elk jaar met de carnaval, dan is het hier weer tijd. Dan stijgt het dorp weer op de kop, te kort naar mijn spiet. Dan gijt de echte veldkretser en de goede bol. En zo bleef het nog lang gezellig onrustig tot in de late uurtjes. Laat ik u eens voorstellen aan het bestuur van de Veldkretsers. Wanneer zijn de Veldkretsers eigenlijk opgericht? Ja, we zijn in 1965 zijn we begonnen. Toen is de naam de Veldkretsers ontstaan, omdat het zeg maar een samenwerking was van Schwier en Wienensra. Nou, toen had het een jaar of 12 had de vereniging bestaan. Toen heeft er even stilgelegen tot ik meen 88. En toen zijn een aantal hele jonge mensen die hebben de zaak opgepakt om ja, zeg maar weer het carnavalsleven in Wienensra in te blazen. Nou, we hebben daarna een aantal jubilea natuurlijk gehad. En wat me nog heel goed heugt is het jubileum in 2009. Toen bestingen we 4 keer 11 jaar. En toen hebben we op het Hammerveld een grote tent geplaatst, waar allerlei artiesten kwamen, een gans feestweekend georganiseerd. Nou, we doen in principe via het programma vaststellen, helemaal. En nou, we hebben alle contacten met de lokaliteiten. En dat zijn er in Wienensra zijn er 2. Dat is Café hier in het dorp en het gemeenschapshuis. Ja goed, en verder moeten we natuurlijk reilen en zeilen van de hele vereniging, zoals Dansmariesjes, Oud-Prinsen en jeugd een beetje proberen te coördineren. En dat is denk ik wel de hoofdtaak van deze vereniging. Of van het bestuur. En ik denk dat we ook in ieder geval voor elke activiteit hebben we een bepaalde persoon die daar verantwoordelijk voor is. Zo, veldkretsers en veldkretserinnetjes. Hartstikke fijn dat je er met zoveel man gekomen bent. Goed, als we kijken naar de agenda, zometeen het financiële verslag. Daarna bestuursverkiezingen, het programma laten we even zien, maar dat heb je natuurlijk allemaal al gezien op de website. Hè. En daarna je hebt mededelingen en natuurlijk sluiten we af met de rondvraag. Ja, dan wil ik het woord geven aan onze penningmeester. Hoi. Ik ben penningmeester van de carnavalsvereniging. Daarna ben ik ook nog verantwoordelijk voor het uitzoeken van de Grote Prins en ik begeleid ook het uitzoeken van de jeugdprinses en de jeugdprins. En daarna ben ik ook nog vuurzetter van de Oud-Prinsen. Ik ben bestuurslid sinds de heroprichting. Ik ben jubileumprins geweest. Ik doe artiesten uitzoeken, optocht met regelen. Ja, want de Veldkretsers is zo'n leuke groep. Ik vind de ledendag is super. Heringbied is heel leuk, opening, leedjes een cool opening. Galenzitting is dan voor mij apart met mijn vrouw organiseren voor die. Dat vind ik wel, dat heeft dan ook wel weer een andere voldoening of zo. Maar eigenlijk is alles wel chic voor de Veldkretser. Goed, dan stel ik toch voor om door te gaan met het volgende agendapunt. En dat zien de bestuursverkiezingen. Ja, dat weet je misschien niet, maar we hebben in de statuten opgenomen dat het dagelijks bestuur een zittingstermijn hebben van 3 jaar. En de overgeleden 4. Dan gaan we naar de activiteiten voor komend jaar. De kledingbeurs die Salina en Mario vooral organiseren. We hopen dat het een succes wordt. We hebben er in ieder geval alles aan gedaan en we zijn er nu nog helemaal mee bezig om natuurlijk alles eraan te doen om zoveel mogelijk stands bijeen te krijgen. Alles is met uitzondering van 1. Alles buiten het dorp, dus dat is wel heel erg leuk voor het tweede jaar dat we dit organiseren. Ik hoop gewoon dat het wederom een hele gezellige dag wordt en ook dat het voor zowel de deelnemers als voor ons gewoon een vruchtbare dag is, waar we ook wel veel energie in hebben gestoken. En wederom met hulp van de dansmarietjes dit ook weer samen kunnen stellen. Degenen die wat zich hebben aangemeld, die hebben ook allemaal bijna 2 tafels of meer. Dus wat dat betreft kan het alleen nog maar leuker worden. Dus, Dankjewel Salina. De proclamatie gaan we in een ander jasje gieten.
We verblijven gewoon op de zondag zitten, maar gewoon qua invulling dat wel op een andere manier doen, waardoor we zeg maar, een soort doorlopend programma krijgen met alleen maar plaatselijke artiesten. Dan sneed ik de vergadering en dan wil ik vragen om even te kijken wie we samen de zaak een beetje gezellig kunnen neerzetten, zodat we zo meteen kunnen gaan genieten van de film en aansluitend de fotoreportage. Het officiële gedeelte van de avond zit erop. Tijd voor vertier. Onder eigen beheer wordt een seizoen lang film en foto's gemaakt. Op deze avond krijgen alle leden een film- en fotocompilatie te zien van het afgelopen seizoen. We draaien eerst de film. Na de film hebben we pauze. Dan hebben we een lekker hapje klaarstaan. Mario en Selina die hebben de hele dag in de keuken gestaan om te zorgen dat het ook gaat smaken dadelijk. Ik wens je een fijne avond. Ja, vandaag is het dan zoiets. Onno, zullen al de nu heersers zitten van het Veldkratzer Rijk? Maar ten eerste, ten tweede, ten derde. Weet ik niet. Wat heb je nou gedaan, man? Ik zal nog toveren. Oké, dan komt hij los. 11. Opnieuw. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Wow! Ik had het eigenlijk helemaal niet verwacht, want de avond van tevoren werd ik binnengeroepen in mijn kamer. En ja, toen lagen er opeens allemaal spullen op bed. Voor gefeliciteerd, je bent jeugdprins geworden. Ik had dat helemaal niet aan zien komen. Wauw, dat had ik eigenlijk niet verwacht. We kregen op school een briefje om ons op te geven en dat had ik ingeleverd. En ja, dat was wachten en toen kregen mijn ouders een telefoon. En toen was het Roy, want die zei dat ik jeugdprinses zou worden. En we waren die dag nog op skivakantie. En toen kwamen we thuis en toen lagen daar de spullen. En ja, mijn eerste reactie, ik begon door de kamer te springen. Het was heel toevallig gegaan. Ik was met een verjaardag van Richard Steins, de president van de Raad van Elf. Hoe Roy Zoeren ook was. En zo is dat eigenlijk een beetje gaan lopen, dat heb ik daar gevraagd. Want dat was ergens in mei, als ik me niet vergis. Wie het programma gaat lopen en wat we allemaal moeten gaan doen en wat kosten nog voor mij zijn. En wat ik nog allemaal moet halen van tevoren. Er waren in eerste instantie geen lui op de hoogte, zelfs mijn vriendin niet. Maar toen we eenmaal het huis gingen kopen, moest ik het er eigenlijk wel vertellen. Want het waren toch nog wat onkosten die dan onverwacht zouden binnenvallen. Dus toen heb ik dinsdagavond toch nog maar in zijn bed verteld dat ik toch prins ging worden. Want maar dat was voor haar wel onverwacht. Ja, ze geloofden die is eigenlijk niet. Maar na de rand vonden ze het toch wel leuk en zeiden ja, het maakt niks uit, we gaan er gewoon voor en het komt wel goed. Mine skatter kvitt, så hebben hem geklaard. Mine skatter kvitt, en het var min eigen far. Ik moest gaan plassen, ja ik moest nog het zwart. Toen heb ik hem even
Zo maken we weer een sprong in de tijd en komen weer uit op 8 november. Het zonnetje schijnt volop en de temperatuur liep wel lente. Maar zoals wie aangekondigd is vandaag de kledingbeurs gepland. Barman, kom en zie, jij was nog een sjoes en pils erbij. We hebben zo'n doorschom niet naar huis. Scheet is lekker op, veel willen carnavallen. Barman, kom en zie, kijk eens op de klok, het is 2:15. Pak nog 11 pils, er is nog tijd. Scheet is lekker op, veel willen carnavallen. Barman, kom en zie, jij was nog een sjoes en pils erbij. We hebben zo'n doorschom niet naar huis. Scheet is lekker op, veel willen carnavallen. Barman, kom en zie, kijk eens op de klok, het is 2:15. Pak nog 11 pils, er is nog tijd. Scheet is lekker op, veel willen carnavallen. Barman, kom en zie, jij was nog een sjoes en pils erbij. We hebben zo'n doorschom niet naar huis. Scheet is lekker op, veel willen carnavallen. Barman, kom en zie, kijk eens op de klok, het is 2:15. Pak nog 11 pils, er is nog tijd. Scheet is lekker op. Beste carnavalsvrienden, het einde van aflevering 1 van Carnaval bij de Veldkretsers nadert. Ik hoop dat je genoten hebt en wil ik jij uitwedigen om te kijken naar aflevering 2 dat te zien is vanaf 12 december. Richard, aan dich het slotwoord. Bedankt voor het kijken en tot de volgende aflevering. Alaaf! Onze Harry wordt gekozen tot de nieuwe prins. Dat wou we toch gaan scheren zien, de grootste winst. Maar in die gekke week vergoot hij zien steen.